Hey, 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 hey. Ja, Yo, dan man, ben we is- live. Yo, Ben we live. Ja, Bart gelukt? hier is even om te bellen. Want, Bart? Hallo? Ja? Bart? Ja? Bart is iemand bellen, maar hij is streamer, want die zit Nou, zo ik kom wel naartoe. Neushoorn. Oh, Ik zet de livestream iets later. Ik update de post even naar 2045. Dat kan ik nu nog doen. ja. Want anders dan... Ja, maar het is hebben we bloot gedoe. techniek, hè? Het bloot techniek. Het bloot techniek, dus Bart die moet nog even een blok om, denk ik, want die moet even wat Even kijken hoor. dingen regelen, zag ik nou besjocht. Ja. Want liek als vorige week, hè, die op hetzelfde moment, die week wel live in Neushoorn. Reload. bij een, Nou, ik dikke hang op en dan kom ik zo metal naar je toe. set. Ja? En Hoi, hoi. Bart is dan ook wel even, doe pak spul in tegen, hè? Ja, sorry. Ja. Nou ja, hè, dan word ik klik door een foto, dan gaat hij. Oké, doei. Klik weer maar uit. Daar ben ik. Ja. Ja, maar je kunt natuurlijk net al even van per se van een lei dakje. Dus maar hartstikke leuk dat je even sjoggen naar deze livestream in elk geval. Waar binnen we? Nee, ja. Maar joh, mij maken deze week en we maken dus op dit moment nog steeds dingen mee. Want Bart die moet nou even... Doe maar nou de wie weer gaan naar je Neushoorn, denk ik, of niet? Doe maar even wat op een andere manier moment inplannen. Ja. Tjoch, zei Lucas Pot. Tjoch, Lucas. Ja. Ja. Ja, best, ja. Ik zie op Facebook hier net helemaal goed van me. Dan gaan we sorry, we're having trouble with playing this video. Of klopt, of is het altijd zo maar dat het ding dan eerst eruit gaat of zo. Even updaten, ja, op Facebook. Oh nee, ben ik gewoon op Facebook. Ha, hartstikke mooi. Net best wel, Popke Jan Joustra. Popke Jan, jongen. Proost, hè, proost. Ik zal in de reactie even goed bijzetten, zodat ik je hem even zorg wat je moet melden. Nou, even zien, een beetje en gal. Nog steeds een gal, man, net. Hebben we nog steeds een gal met de pak? Ik zal het weer doen. Hebben we een gal? Hoi. Oh, ik weet al wat er komt. Ja. Sorry. Nou, de foto gal. Hahaha. Ja, zoals nog maar het altijd goed checken wat er gebeurt. Want dan krijgt schakelde ik gewoon naar mijn eigen beeld en dan pakte ik de audio weg van dat beeld erbij en dan kreeg ik kalm. Hè? Maar ik ging kalm, maar meestal klinkt als een stille genieter. Nou, zie je? Oh jee, en dit zonder schuttersbier. Ja, jongens, zit nou even onder green, hè? Onder green zitten wij hem te lurken. Even ik zal het noemen nog even eronder in het beeld zetten, hè? Als ik het nooit de holle weet, ik weet het noemen niet mee, joh. Maar eerst erop zie je wat het noemer eigenlijk is. Hoe zoek het eigenlijk? Het noemer. Het noemer van de Friese vlogger, dat is... Ja, hier ga ik hem al. Contact weergeven. Wat ben je, joh? 1324 200. 1324 200. Nou, hier ga ik niet zetten. Meestal hebben we een titel erbij. Dan kun je maar even sturen hoe je hem erbij zet natuurlijk. Die, oké. Ja, 06 13. Wat zeg ik nou? 420 200, toch? Of net? Dat moet ik ook goed noemen, ja. Dat was dan... zie je hem dadelijk naar het verkeerde nummer sturen natuurlijk, hè? Nu wil je gouden keeltje weer aanhoren, soort Viper. Ja, ik zal daar ook maar een vers gespeeld, hè? 13 24 200, dat klopt helemaal dit. Dan zit ik hem nog even een beetje op een mooie manier in beeld zetten. Maar Bart, hoe was nou die kant uit dan? Ja, maar ik moet deze ding instellen. Oké, best. Ja, nou ik zal hem deze week, ik zal hem ook even vertellen wat ik deze week mee mag gaan, want dat weet ik net best. Ik ben deze week, ik ben op een livestream, tijdens een uitvaart. En dat ging net van een lijn dakje, kan ik je vertellen. Dat wie net, dat gebeurde iets, nou, de schaamrood stie me op een kaken. Dus dat weer echt verschrikkelijk. Echo, zei Henry Harting. Echo, echo. Maar de echo is dat goed, is de echo voor, toch? Meesken. Huh? Zit in het live? Je kunt maar wel live zijn, hè? Oh nee, dat zijn ja, het goud wordt. Oh, hè? 1 minuut. Het Roel Terps zegt het goud wordt. Meesken het goud dan, hè? Dat wel.
Ik zeg even wat de instellingen mag je even instellen. Oh, ik ben wel, ik ga net een ultra korte wachttijd. Dus als je nou reageert, dan zoek ik het pas vol letter. Dat is ook net ideaal, hè? Hey. Nee, dat is ideaal. Hoe is dan, ja, dan stuur je het toch wij mast. Bartje gaat op klus, zei Martijn Pol. Ja, inderdaad, ja, Bartje gaat even op klus. Er moet nog even wat regelen worden. Hey, Melanie Sixma, goeiedag via Facebook even, hè? Hartstikke leuk. Nou, dat is heel iets. Fuck maar, Facebook werkt echt niet. Kutje mij. Nee. Oh, dit was Jan. Ja, Facebook die posten dat deden, ja, dat is heel fout. Facebook mensen, je kunt beter op YouTube zitten. Ja, YouTube is echt stikken beter uiteindelijk. Hé, dat werkt het wel. Is dat een keer? Ben geen hartchirurg. Ben geen horlogemaker. Ik ben geen gynaecoloog of zoiets. Ik ben geen koekjebakker of zo. Maar ik ben een roeghouwer, en het couture scheepsbouwer. Alles een beetje scalina, die mierenugger, die gibt me vissen drees. Met die wetterbas, marine veer, ik ga niet omdat het net af is. Ik zoen het. Beste meisken. Maurice had Elgato van Uursmij, hè? Nee hè? Nee? Nee. Die had het van Uursmij. Nee, hij had niks van Uursmij. Wie had je bij dus eigen spul mee? Waar is Elgato? Nou, die zit er nog in. Daar zit ik nog bij de stream. En waar is Harry Sexton? Die zit er ook in. Nee, Die zit ja. nog bij de stream. Ja. Nee, dat was nog nooit uitlopen. Maar we zeggen nog even gewoon aan klaar. De meesten, dan maken we denk ik toch even. Nee, hoe is het net onderbreken? Nee, we gaan net onderbreken. Ik moet je gewoon zitten bedoel je. Zo? Dan mag je alleen nog hier de meesten entertainen. Dat is ik net best. Ik kom zo weg. Nou, helemaal best, jongen. Dan is goed, jongen. Dan vertel ik wel even een verhaaltje ondertussen, hè. Je kunt dus even een berichtje sturen naar het welbekende nummer wat nou in het scherm staat. En dan kan je gewoon even een reactie achterlaten en dan laat ik het even zien hoe je in de bies zit op dit moment. Maar Peter is wel een dikke roeghouwer. Ja, ik weet niet wat Peter is, maar Peter Sylvester roeghouwer. Ja, nou, we kregen al berichten hier. Ik zal het even zien dat ik dat zo van, want dan kreeg ik om het zien te letten. Oh, ik zit op het verkeerde ding natuurlijk. Even zien, wat gaan we hier? Hier stuur je een filmpje hier. Wat is dit, joh? TikTok. Hoeveel weeg je? Dat vraag je niet aan mevrouw. Wat? Nee, zeg dan alleen maar de eerste 3 cijfers. Wat gaan we hier? Oh ja, er zijn al wat seksplaatsjes dit. Echt leuk, maar ik had even een mooi plaatje van hoe ze nou zelf even bies is natuurlijk, hè? Maar misschien weet ik gewoon je zijn vriendin die er op foto zetten had. Even loeren, hè? Lekker weer naar de kapper geweest. Nou, nee, ik denk het net. Ik denk het net. Maar je kan wel even een berichtje sturen, hè? Stuur vooral even een berichtje. Ik kan trouwens ook wel eens even maar in bel, jongens, trouwens. Hey, hoe ligt het dat? Maar wil eens even met me bellen? Dan stuur ik die even een link daar. En dan kan ik gewoon even beeld bellen. Dus had er hier nog even zin om nou even lekker even te beeld bellen. Even een Bart in de rotan net. Dus dan mag ik eigenlijk op ziek natuurlijk naar een alternatief natuurlijk, hè? Dat snap je ook wel. Dus stuur een berichtje naar het nummer. Als het even een beeld bellen was, dan komt het even live in de uitsturing. En dan stuur ik die even een link daar, maar hier een apparaat. En dan kan je gewoon live beeld bellen. Hey, is gewoon helemaal prima. Hè? Dat kunnen we samen regelen, hè? Dat is geen probleem. Oh, maar zo'n zin, je zit ook even niet in goed kleed trouwens hier even, maar zo'n zin. Dit ziet er goed uit. Ken je met zo'n zin? Oh, maar ik het noemen wel uithalen, hè? Want dan ga ik aan weer iedereen zijn noemer in het beeld. Dan kregen we het nog meestal niet maken op beginnen te praten. Maar zo'n zin, zo mooi ze deze erbij, hij. Prachtig. Lekker, hè, hij. Ja, ik gezongen ook nog even die komkommer. Jelke dacht ik al net. Ja, heb er even een chimeetje bij gepakt, zet Viper. Eduard, lekker. Jelke. Darsjan Boerenmars, je ook weer even mee. Gezellig, jongen. Gezellig even. Even zien, dit is Stefan, dacht ik. Oh, zeker Sabi, hè? Dit is ik het best op mezelf, zo denk ik van. Zo kom ik daar binnen, blijkbaar. Zo, wat is het? Ja, ik ga heel raar lachen hier, dus mag ik hem denken dan. Ja. Zo. Ja.
Ik wil beneden trouwens hoe het met Bart gaat. Die gaat nou dus als de wie weer gaan naar Neushoorn om daar een livestream te redden. Te redden, hè? Dat is niet het best. Dat zou niet maar. Misschien gaat hij een videootje doen. Rozen zijn rood, een vis heeft kieuwen. En daar gaat hij weer. Een nieuwe. Haha, die is oh ja. Wat is het? Rozen zijn, Ja. Maar ik ging het filmpje zo het channel dan. rozen zijn rood, een vis heeft kieuwen. Daar gaat hij weer. Een nieuwe. Zo, dat rijmt natuurlijk, hè? Prachtig, hè? Waar had er nou even zin om even te beeldbellen? Ja, we gaan hier naar de groene flesjes. We zitten hier op het schip vaart uit. Ja, dit is het schip. Daar zitten we dus een beetje aan leven ook. Oh, Ik maar niet bliksem. Dit is En het vaart momenteel... Rum. Ja, nou, we varen eigenlijk. We varen op het dieselmaar. Je zegt mooi wat, we hebben er hem voor. En piraatje, bij de groene. Die geweldig. Die gewoon geweldig. Dus heel wel even, hè. ja, dit is de Jalkentopper, hè? Die kent zo goed die Jalkenijden. Dat is echt fantastisch, vind ik dat, hè? Zo goed die Jalkenijden van kerst. Maar meestal wat ik zei is, even beeld bellen, ken ik gewoon even, hè? Dan zet ik je hem even in het mooie scherm. Ik zet in het mooie scherm, ik even snel in de wakdekkelen voor haar kleren te zien. Zo, pang. Zo, kom ik gewoon hier in het scherm, aan de andere kant. Dan ben ik gewoon te zien en te jaren. Dat is gewoon fantastisch natuurlijk, hè? Maar goed, dat is geen dek natuurlijk, hè? Dan ben ik gewoon lekker breed, hè? Ja, ik zie je weer nog green, hè? Want, we hebben nog meer in de koelkast in. Komt eigenlijk goed. Heb je wel eens een Westvleteren 12 gehad? Ja, ik heb wel eens een Westvleteren 12 gehad. Ja, dat schijnt echt het beste bier ooit te wezen. Zei het Viper, die vreemde me dat. Ik had hem ook een keer horen daar, maar dan had ik het horen verwest. Volgens mij keer weer altijd, nou ja, ik had het een keer horen. Net het beste moment trouwens om te drinken, want vooral als dan we doen drinken best en dan pak ik al Westvleteren 12 weer de smaak eigenlijk al een beetje verpest, hè? Vooral als ik al een beetje van die scherpe chips. Het is zo fel lamp, jongen. De bril die... is juist alles op bril, jongen. Wat zei die hier, hè? Ik krijg een YouTube-link terugstuurd. Nou ja, ik zal je verhaal even vertellen over deze week in mijn maken. Want ik weer deze week zelfs ook gewoon het livestreamen. En die is een uitveert. En ik kwam er in dat check om te streamen. En normaal check ik altijd wel het internet van tevoren. Maar ja, dat weer nog de 8e keer of zo dat ik het deed. Dus ik dacht van, nou, zie je zijn van er is internet. Dus ik is er maar min of meer een beetje vanuit dat er goed internet is. Maar ik kwam daar. En het internet bleek niet checken. Nou, dat kon ik net live maar streamen. Dat wie gewoon net het dwang. Dus wat had ik niet? En ik had ook mijn telefoon even gepakt. Ik denk maar via VLG ken misschien wel. Ik had een onbeperkt VLG abonnement. Dus dat ken vaak wel. En verrek, ja, gewoon niet checken kon het net. Want tussen de jaren een woord net. Het wie een oud woord weer. En daar had ik gewoon net zo best VLG bereikt. Maar toen dacht ik van, hey, wat nou ook mijn telefoon in een vensterbank lees van het chat. En dan had ik een beter bereik, maar die mast. Want de mast, daar hier al even jongen. Ik namelijk een kaart met alweer alle masten van T-Mobile in. Zodat ik altijd een beetje weet van ik VLG ga maar. Van wij maken een richtje en wij maken in de luchtbaan. Dus dat hier ik nooit bij die. Dus ik ging hem in een vensterbank zetten. Hotspotje opzetten met de telefoon. Ik had alles insteld, niet storen. De hotspot mocht net op... die mocht net uitgaan, dus net op standby gaan. Dus nou, ik denk, ja, dit werkt wel weer hoor. Ik krijg er nog steeds maar om te streamen. Dus dat begon zo te streamen en verdorie. Wil ik bellen? Nou maak ik het op zin als vloed, want die telefoon stier op stil natuurlijk. Dus ik jij wel erom mijn kaptelefoon, ik had zo'n Bluetooth kaptelefoon. En die ziet zowel op mijn telefoon als op mijn laptop. Want mijn laptop monitor dan geloerd van die chist. En jij wel van call, en dan zei er in het Engels, call from. Nou, ik denk prima, dat gaat zo wel. Internet wordt er net beter van, maar klaar. Dat ga je wel. Maar op een gegeven moment, ja, er was een man die een heel mooi verhaal moet vertellen, natuurlijk hoe de persoon die te overleden weer. En wat gebeurt er? Ja, verdik je de telefoon. Oh, want ik had dus 2 simkaarten zitten hierin, hè? Eén van uw eigen nummer en van het bedrijfsnummer. Maar ik ging dus ook niet storend zetten, maar wat haast nog bij niet storen, en dat ging ik net uitzetten. Als een nummer 2 keer binnen 15 minuten belt, dan gaat er wel af. Dus dan moest hij vaststellen. Ik zit daar te streamen met mijn camera. Er is een man die een emotioneel verhaal moet vertellen over de persoon die overleden is. En dan gaat er gewoon een telefoon aan. In een vensterbank, in een kerk. Kerst de enige
op een of andere manier inleven hoe ik me op dat moment viel. Ik denk, wat gebeurt hier? Dus ik moest gewoon, ja, dit wie echt net bezig. Ik moest gewoon tijdens iets sinds, moest ik dus gewoon zeggen van jongens, sorry. Dit is mijn telefoon. Mijn excuus. Tijdens zijn emotioneel verhaal. Dat wie echt, nou, ik kon echt wat door de groen in. Want ik moest ook al die telefoon uit die vensterbank bijpakken om op stil te zetten. En vervolgens moest ik ook nog een keer om die telefoon wedel te zetten. Want dan was ik weet niet of jou G. En ja, ik ga me echt kapot ervoor schamen. En ja, dat... Hoi, man. Nou, dat is echt wel het eerste moment wat ik op nota denk mij maken had die in de stream. Dat zei het gebeurt. Maar ja, het moest al weer oors als oors. En als het ding dan oors als oors maakte, dan verneemt dat wel. Dan wordt het gewoon oors. Ja, dan vergis het ding. Of dan geen ding gewoon, ja. Ik zeg sterk als oors, maar dan geen ding als oors. Net zoals ze was. Dus, nou, dat weer, nou ja, later had ik me er net, ja, ik kan me er net al druk mee om maken, want ik dacht echt van ja, dit wie gewoon echt nodig, dit wie gewoon andere omstandigheden dan wat ik gewend ben. Dus ja, dan doe je ding dat je dan net helemaal 100% zeker van bent, altijd wel working get. En ik zie echt denk van ja, wat zullen die mensen gewoon net dachten? Dat ze echt dachten van wat doet er überhaupt een telefoon? Want ja, ik heb natuurlijk net iets uit te lezen hoe mensen zeggen van ja, ik ga je wat meer voor jou bereik, dus ik lees liever vroeger. Hè? Vroeger was die weg in de vensterbank erbij, omdat we geen bereik hier. Omdat mensen even uw gebruik uit te lezen van ja, ik ben hier een ontstream, ik moest even goed voor jou geetje, ja. Dus ik ga even mijn telefoon even in de vensterbank zetten. Nee, ja, maar dat snap je gewoon natuurlijk. Hè? Nee, dat koers echt net, dus ik moet, ja. Dus ik weet net verder, ik moet eerlijk zeggen, toen het gebeurde, had ik het spul snel maar inpakt. En ben ik me voorgegaan, want ik denk van ja, ik zie echt het schaamrood op elkaar. Dat is echt wel, ja. Ik keer hem trouwens net zien laten, ja, maar het zit op beeld en ik had even omzien en het is echt verschrikkelijk. Dus, het is, ja, ik kom nog een iets lachje zo omheen, omdat het nog even weer, krijgt even een is, maar het is echt verschrikkelijk. Dus ja, maar ja, het stream dat ik nog altijd wel even een... Ja, het uitvoeren. Zo hier op kantoor natuurlijk hebben we prachtig internet. Gaat als een trein, dus hoeft je eigenlijk nergens druk om te maken. Maar ja, als de woordenplakken komt, dan wordt het wel oorzaak. Vooral van die Tjerken werd ze dan in een KPN-abonnement hebben wij voor de technici onder dus 12 MB down. En dan die is een MB up, zeg maar. Ja, daar kun je dus helemaal niks mee. En ja, ik ging van tevoren nog vragen aan die vrouw van oké, misschien was het internet even voor me checken. Maar ja, die snapte daar verder natuurlijk ook helemaal niks van natuurlijk. Dus ja, dan kun je er ook net vol en een uur al voor om te rieden, dat is ook wel een ding. Maar ja, voor de volgende keer kan dat natuurlijk wel aan, want dat wil ik ook nog zeker weten. Les nummer 463 van het stream, die ik inmiddels al leerd had. Dus, dat is ongelooflijk. Denk om de galm. Had ik de galm? Ach, sorry meisje. Potverdorie. Zo, dat bedoel ik maar, dat is echt zo stom. Ik zet dat ding uit. Wat zeg je? Ik zal dat ding uitzetten. Maar... Oh, excuus jongens. Het gebeurt je nooit weer, Eduard, zei Mark van der Steen. Nee, het gebeurt me inderdaad nooit weer. Maar ja, als je het nooit goed weet, dan ga ik het ook weer even wat oors instellen. Oors werkt in mijn oorapparaat, dus je kan hem nooit uitzetten. Want dan ga je weer die galm. Die galm! Galm! Bedankt voor de echo. Iedereen zei weer echo. Ik zie natuurlijk naar de telefoon. Mag ik het verhaal nog een keer opnieuw vertellen? Nou man, zit op de boot naar de Schelling. Mooi even Friese vlogger live zien, zei deze man. Tom, nou. Meestal een excuus nogmaals weer voor de galm. Je zit hier in een Spicy Roger. Hoeveel guld meneer? Ja, ik was gewoon een pittige IPA. Pittige IPA. Zie Spicy Roger. Meestal zal nog om de galm denken. Excuus daarvoor meestal. Excuus. Wat Stefan zegt, wat zei Stefan dan? Die zei, doe de hoekjes naar het splitscreen, giet mis mij het loert. Ja, weet wat er gebeurt, dat ik schakel hier, maar dit geloerd. Ik broek nou nog een apart audiobakje. En, kijk hem snel in, ik weet het eigenlijk niet, ik maak hem zo. Nee, ik ken het niet. Nou, hier is een audiobakje, dat is apart, en dat doet het geloerd. En elke keer gewoon schakelen naar het orenscherm, dan pakt het geloerd van de camera weer op. En dan krijg je die rare echo. Ik heb het even herleid over verkeerd. Even zien. Even daar gaat die echo. Misschien wel mooi voor het jongens. Hé, dan wat is een muziekje? Is een muziek dat nou een mooi effect houdt? Is een echo? Ik zal hem weer, ja, zo. Hey. Ik ben geen hartchirurg. Ben geen horlogemaker. Nog eens even uit, ja?
Ik ben geen gynaecoloog. Ik ben geen kok, bakker of zo. Maar ik ben een roehouwer. En het goede scheepsbouwen. Alles aan beaches kan in op het ei, want die midden rijden. Ik had wel zo'n neiging om hoenekopvestjes dan steeds maar wat gepolijster te maken. Dat is natuurlijk altijd heel roeg, maar Emiel logisch, gewoon roeg houden. Hè? Maar om dan gewoon wel een stemmen trouwens. Maar om dan gewoon een soort van gepolijste variant te maken van een vestje van de hoenekop. Dat idee hier toen vooral toen ik met Emiel naar Portugal daar west weer. Dan zit ik heel vol in die muziek natuurlijk. Toen dacht ik van, hé, maak het nog een beetje saaf zat, toch? Dan klinkt dat misschien ook wel leuk. Maar ik wil eerst even een stem meesken. De Pro Guitar Tuner. De Pro Guitar. Als je hem afvraagt, meestal wat letter inschakelen binnen, die ze afvragen, waar is de Bart? Waar is de Bart? Nou, Bart die is naar neushoorn daar om te streamen even. Die moet er even wat op gong zetten daar. Zodra het klaar is, dan komt er weer rond. Maar ja, als je hem niet schrikkelijk jaren, het streamen dat is, dat is best wel een dingetje. Dat is wel even, daar moet je wel de kap bij houden. Dat is zo nooit gewoon bij mijn echo deelt is. Zo. Zo. Vestig wel weer betocht. Zo. Als de stempas op bij. Ja, skiën is moeilijk. Het valt me zwaar. Er is geen simpele manier. Zolang het wie te gerben. Oh nee, zolang het wie te gerben. Sluit ik het boek, het is de deur. Maar het is net best. Afscheid is moeilijk, maar dit is hoe het gaat. Hoe mast miljoen dat ik die missen zelfs. En dat ik een treintje let. Had je mij die de banger een keer. Afscheid is moeilijk, maar dit is hoe het gaat. Nou, zo wat, maar dit klinkt eigenlijk wel nergens naar. Ja, meisken, haha. Het einde van de week is weer in zicht, hè. Maar morgen maar we gewoon streamen weer. Maar we in Frenchje hebben we dan een stadstour. Vorige week weer in in Dokkum. Vorige week in Dokkum te streamen. Week hartstikke leuk. Ik vind die stadstours wel hartstikke leuk. Dat is super succesvol. Ik ben echt heel veel mensen zullen naar. Als je nou naar deze stream op Facebook zullen er 8 mensen en we zien via YouTube 33, dus dan zitten we eigenlijk in totaal misschien op 41, maar dat is ook gewoon echt 600 mensen gewoon naar. Dus dat is echt ongelooflijk. Martijn Volber daar weer even te fietsen op Lauwers Aai. Martijn, jongen, die broer die er net, want die is even naar Neushoorn om even wat streaming te redden. Dus misschien kan ik daar in België, wat er Bart. Even zien, oh. Ik heb gewoon speel je op dit chick dat, jongen. Hoe grappig. Oh, nice. Oh, reclame. Nou, mooi, jongen. Hoe pakken we reclame, hè? Dus ja, Bart die is even een blok om. Die is even nee, neus. Ik maar net de neushoorn, ik moet zeggen neushoorn. Dus ik in Balzit, ja, we waren vorige week ook in Balzit te streamen inderdaad. In het Tjerken daar. Weer iets klassieks moesten we daar opnemen. Dus ja, ik zal Bart daar wel een bericht sturen dat er dan ook al, dat het al slag is. Want ben ik zelf ook wel in benijd natuurlijk, want ja, dat geeft mezelf ook weer samen een bedrijf. Dus dat geeft me ook wel natuurlijk, hè. Ik zal hem sturen, slaagt het? Maar ja, je is er ook bezig natuurlijk. Hè? Ik weet zelf hoe het gaat. Soms ben ik zelf aan het streamen en dan gaat het net goed. En de meesten die beginnen die berichten te sturen van oh, was dit wel, was dat wel. En dan weet ik volle wat. En maar als je niet tijd vond, dan ben ik zelf ook wel heel wat bezig om dingen op te lossen natuurlijk. Dus ja, dat werkt net altijd per se het beste. Waar is Bissel? Bissel. Zo werd Bart ik wel neemt er een mark. Maar die, wat ik zei, die is naar Neushoorn toe. Maar dat zal nog wel duidelijk zijn, denk ik. Voor mij er inmiddels al 20 toertjes zijn.
Dus ja. Oh, dan zit hier in mijn mooi flesje bier. Als de dapper nog net over. Dit is Fries bier of zo. Oh, dit is hot. Nou, zit die wat vertellen, hè? Die oudsterkste triple die daar haast beste jongen. Ik weet net waar het stuurt had. Oh, het is nu live. We zijn weer terug in Neushoorn. Oh, dat is nou live trouwens. Beste jongens, juist op het etiket. Het etiket van dit bierke, de oudsterker triple dit. Die had Bart ontworpen. Die komt bij u wij. Die komt uit de geweldige studio van Hartog Kruller. Hey. Huh? Nou, wat vond ik deze week? Dikke snoeken hier, denk ik. Ja, ik kan wel iel gewoon. Ik had deze week, vorige week had ik in Reduzum iel halen. Bij iel en meer. Ik hier een cadeaubon kreeg voor mijn schoonhouders en voor mijn jeetje. Die wel zeer relaxed. Ja, nog een keer de oudsterkste triple. Oudsterke triple. Zo. Mooi etiketje even, hè. Keep je hem vooral even. Heerlijk, de oudsterke triple, hè. Wat wil je nog meer? Prachtig. Heerlijk. Lekker. We zitten er zelf helaas net hoor. Maar die man een keer vrij, toen zijn we het opstuurd. Het zou wel leuk wezen. Woordpiek treffen. Machtig feestje. Is dat nog wel? Ja, het zal nog net wezen, maar ik ben vroeger wel eens op woordpiek treffen wezen, ja. Maar goed, ik ging wel lekker hier gewoon deze week en lekker Rikke Salm. Ik kreeg een biek af bij Iel en meer. Oh, wie heerlijk, hè? Wie heerlijk. Heerlijk. Nee, jong, drok om het Eurowest. Hele week baas hebben we weer nodig. Om het Eurowest. Eurovisking, denk ik. Het even zien. Onwaar buiken, juist de Bob hier zo'n markt. Slacht nergens op, maar ja. Wat is dit, joh? Wat is dit nog weer dan? Is dit? Ik weet nergens, nee. Hoe kan ik dan video bij? Gewoon via WhatsApp? Nee. Wacht je maar. Nee, wacht je maar even. Ik zal dus jongen even een berichtje sturen. Nee, de telefoontje. Dan kunnen we bij die beste jongen in beeld bellen. Maar even watje, beste jongen. Even share. Copy link. Oké. Dan geven we nou even een hele moeilijke tour nu om dat te krijgen natuurlijk. Zo kan je precies om even hier even live een uitsturing te krijgen. Dan kunnen we even zien hoe dat werkt. Het gaat goed, stuur me even een VMix call linkje, zei Bart. Oh, die ja, dat kan ik wel even sturen. Ja. Nou, dan stuur ik eerst even Bart bellen, beste meisken. Zo. Dus dan kunnen we Bart even bellen, zo zien we die hier binnen krijgen dadelijk. Dan stuur ik daar even een linkje naar de horen, jongen, meisken. Jongens, jongen, kom maar rond Bart. Komt het goed. Ik zal even zien of we Bart hier binnen krijgen. En vanuit Neushoorn, naar de Hoorn. Ik ga uit telefoon zien, ik moet al je ding. Ja, ik zal even zien. Gelukt, dit is gelukt. Nou, dat is de prachtig mooi Bart, dat is ik live. Nou, dat is geniaal. Prachtig. Hartstikke mooi. Even zien, ja, dan komt Bart daar hier weer om, denk ik. Dus even zien dat die call nog pakt. Dus doe ik eerst een orencall, een videocall pakken even weer. Bang. Oké, what's up? Even zien. Ja. Zo. Beste jongen, ik zal het even doorsturen. De 0637. Ja. Sint-Niek, ik ben present. Best genoeg. Zo. Zo, mag ze even zien. Nou krijgt hij hier en dan krijgt de call. Geven we daar een bij je hier. Dan zullen we hier even zien wat er gebeurt hier. Hé? Als ik daar geen moet schakelen, maar we gaan echo aan natuurlijk. Maar we gaan dadelijk even met je bellen, meestal. En je kan dadelijk zelfs ook een bellen. We zullen even zien wat meestal je van, want dan krijg je aan de bellen. Want het is al een heel dreig systeem waar we hiermee werken. Maar een heel super stabiel systeem. Wat zo dreig is, als er eigenlijk nog je reet van snapt. Dat is altijd mooi, hè? Zo ik zie. Ja, nou daar hebben we al in. Ik zal even die beste jongen even opvangen hier in het beeld. Box 2, jongen, dat wordt Bart. Call Bart. Zullen we even krassen? Jezus, wat een lawaai. Wat een lawaai is dat eigenlijk. Lekker goed. Hé? Oh, maatje, wat een lawaai. Nou, die internet wordt hier net beter van, denk ik. Ja, goeiedag even. Nou, Ja, hoe jongen, gaat het? dat weet ik al. Ja, hoe gaat het? Dat weet ik al even. Hè? Ja.
Ik zeg, huppakeetjes. Dat is beter. Ja, dat wordt breed. Ja. Nou, het is lukt. Het is lukt. Het is mislukt of Opgelost. Hey, het is lukt. Oh, oké. Mooi zo. Ja. Nou, dat is goed om te horen, jongen. Dan komt je zo weer heen of... Nou, hij zit dit wordt niet heel hoek, hè, dus ik kom zo die kant wel weer op. Ja, best. In die neus hoor. Is goed, jongen. Maar ja, wie ben ik gewoon een kwartier later al live niet. Ja, nou, koers dat Wat ben je toch? nou? Ja, Ja. ja, we gaan live. Gewoon live, jongen. Je zou is al live. Ja, daarom. Zeker weten. Dus, Nou, best, dan zoek je zo heel weer even. Dan veel, zeg ik even, ik ga een oorcall heen hier, dus die gooi ik er even in. Oké. Nou, Ja? zie je weer uit. Hoi. Oké, ik gooi eruit, jongen. Dat zo, Beste. hoi. Dan zullen we die oren jongen er ook even in doen. Oh, shit, dan zit die twa daar. Dat mag natuurlijk net. Dan ga ik nog even naar de call. Deze. Hey, hallo. Hallo? Meneer, ben je er nog? Hallo, meneer Tokes. Meneer Tokes. Tokes die... Ik denk dat Tokes voortgang is. Tokes, maar stel nee op die link drukken. Als je nee op die link drukt, dan doet dat wel weer. Maar goed, dan zullen we die dadelijk wel even weer, hè? Dan zullen we die dadelijk wel weer. Dus ik weet nog wat je had Tokens weer omkomt. Want dan kan ik gewoon die link die ik hem stuurde, had ik gewoon nog een keer beroken. Wil je nog even met me skillen, even via het beeld, hè? Wat natuurlijk wel zo mooi is. Dan ken dat gewoon even, dan... Oh, wat hebben we hier nog? Oh, je zit dan meestal op een bankje, een prachtige machine. En een lekker coronaatje erbij, of zo wat is dat? Of is het zo'n Desperado of zo? Die hebben we hier van mij eens lezen. Die mag ik niet in. Ha. Ik heb ook scherp, maar je zit hem in Holland natuurlijk zo. Hoppakeesje. Lekker even, groetnuts en niks ook wel. Prachtig mooi, de poes er een bij. Zie je? Massa heren. We nog in beeld bellen wel, wat hartstikke leuk is natuurlijk. Dat ken ik gewoon, hè? Bliksem, dat is een man, die had al kanonnen erbij. Dus ja. Ja, dan ben ik nog kanonliefhebbers hier of net? Zie. Kanon voor de... Ja, dat lacht, jongen. Zie, voor de kanonliefhebbers. Meesken. Ah, Bouke er ook weer. Ik zie hem al. Ja. En wat? Ja, nou best het al. Ja, daar ben we. Ja, daar ben we. Hè. Alleen hij rent wel, ik denk wel 3 minuten achter op de televisie. Ja, hè? Ja, Wat een mat. Dat is wel lang, hè? ja, daarom doe ik het even via de telefoon. Want ik zie mezelf nou pas krek. Dat ik niks zei. Oh, zo. Ja, zo. Daar hast er wat vertraging op. Ja, jong. Ja, hij vult heen voor hem. Ja, wat? Maar dat laat je net al Ja. ook weer, hè? Hij staat hier op een kabel, denk ik. Ik denk Van me krabbelt er een moes komen. Of zegt mij dat voor jou geen net in de vensterbank. Dat mag zo doen, hè? Ja, oh, en van mij dit maar ingeven wat ik nou je ha. Oké. Nou ja, nou komt het goed erop. Ja. En dan gaat hij weer. Ja, jongen, al de maatjes. Maar ik kan spek draaien, niet altijd goed is in scherm. Die scherm. Ik kan draaien. Naar de televisie. Nee, die telefoon. Hoe Als die bedoel telefoon je? draait, nou, als die telefoon draait, dan wordt het breed. Dan ben je nou in de hechte. Oh, zo. Ja, zie je? Ja. En dan gaat hij weer. We pakken weer een eier. Hoe kan je zo goed die ook naar? Hoe doe je dat, joh? Nou ja, ik weet net, maar nou heb ik een goede vraag voor jou. Ja. Nou, ik ben weer op iPod weg, ja, dan kom ik al op 15 uur. Maar, ja. dan had je nog maar die bandjes toen. Ja. Had je het optreden, jong. Ja. Toen roelde ze dat boet uit de tent bij, toen heb ik die vragen, hoe kerst er zo goed jolken nijd van? Ja. Er wie maar één persoon waarschijnlijk die het vragen had, en toen zei ze dat ze mij moest inademen en praten. Ja, dat zeg ik altijd. En ik snapte het nooit, dus ik denk, nou, ik zie hier mijn eigen manier wel. Ja. En wat is nou die Nee, manier? ik doe het gewoon zo. Dat geef je helemaal niet te verrekken, hoor. Hé, maar hoe... Maar, dus, ja, hoe? Hoe dan? Nou, gewoon met mijn stem. Ja, maar ja, jongen. Ik adem je helemaal niet in, dat is toch? Ja, dat is ook inderdaad, ja, maar... Nou, maar... Ja, op een gegeven moment begin je met je klanten te leven en dan krijg je een beetje mee, hè. Ik vind het gewoon... Als ik gewoon je eigen tegen doe, zeg ik sorry nou natuurlijk, maar als je eigen tegen doe, dan ben je gewoon jolken gewoon. Nou ja, dat jij ik wel vaker. Ja, dat vind ik net vreemd. Ik ga je er wat voor de waard ben. Nee, waarschijnlijk al wat drank en drugs, hoor. Maar hoe eindigt ze mooi En, op het einde een beetje naar hechten, hè? Zo... Oh. Ja, zo maar dat een beetje. Ja, nee, dat klinkt ik perfect, ben joh. een klein achter de bar. Ik zei oppakken. Dan gaan we verder. Wist je wat West bij jou of niet?
Ja, vaker nog. Ja, ik steek wel mij op een foto. Ja, maar, want ik vind vooral die man, ik weet een keer eens en er zit een boeten. En die man die komt ik oerl bovenuit, die had ik een stem als een oordeel. Ja, hij is wel volle loeder als mij, hè. Maar hij had mij nog nooit jaren praten. Dus ik stel voor dat die coronacrisis wat oer is. Ja. Dan maken we er maar eens even heen. En dan mag maar even Jim zeggen van uw verloren zoon die hebben wij gevonden. Ja, inderdaad. Ja, die er nooit kent had. Nee. Nou ja, wel kent, Nou, zei het. maar nog nooit weten dat het zo Ja, heb je hem ook eens jongen? Ja, dan wordt het zo Maar, van, in zo'n film Star Wars, dat hij in één keer zei van, maar ja, ik ben niet zoon. ja, die shock, hè, die films, maar zo best kennen. Ik had ik van Jaren zeggen, ik had het ook nog nooit jongen, maar jij eruit van, dan zei je van, je bent Darth Vader of zo, dan zei je van, hallo, ik ben niet zoon. Nou, ik ben wel klein, maar. Ja, nee, maar fijn, nee, ik had het zelf met mezelf wat onleerdje en ja. nou, en ik van iedereen van mijn, nou, ik ben dakdekker en mijn collega's zeggen ook al hier van, godverdomme, de kost, oh sorry voor mijn taalgebroek, de kost mezelf wel een keer wijzen, de lik is er wel op qua spraak. Ja, nee, dat klinkt fantastisch, jongen. Ik moet eerlijk zeggen, ik ben altijd weer onder de indruk. En denk uit van bliksem. Ik maak mijn game wel een beetje. Ik maak beter weer in mijn jalken stemmen. Dit is onovertroffen op dit moment. Oh, ik vond dat echt sterk, ja? Hoe spreek het net onder die nou? Nee, dat is weer. Nee, dat snap ik. Hè? Dat is, maar goed, hoe hast de meester overtroffen? Hè? Nou, ja, blijkbaar ja. Er zit nou een gat boven de kannen. Net lijkt de kannen, net lijkt de kannen. Ja, hartstikke mooi. Die is me gewoon bericht sturen. Want toen was nog een paar creëze auto's, begreep ik. Maar een keer een blauw. Maar we binnenkort eens even wat met de man. Ja, inderdaad. Ja. Maar een Lamborghini, ja, onder andere. Onder andere. Nou, maar ja, jongen. Nooit een straf toch om maar mij wil alleen maar als je te aankomen, hè? Ja, nee, best. Dan maar ik kan die noemer worden, dan maak je daar wel even een afspraak hoor. Kom wel goed. Hartstikke mooi. Nou, het is super wijze. Ja, maar we hadden dus een flinke vertraging op de tv, begreep ik wel. Ja, en daarom zoek ik nou via de telefoon, want ja, ik weet niet hoe dat ging, hè? Het laat je wel op het internet, denk ik. Want ja, ik ga met 2G of 1G, in plaats van 4G. En wifi, wifi is in Gunnem. Ja, wifi is hier nog net uitgevonden. Wifi is hier nog net uitgevonden. Wurden, dat zit ik ook wat in zo'n, dat zit ik ook wat in zo'n rond, alhoewel, ik wil zeggen, ik kon werken heen, hè. Daar is ik altijd heel meer met de 4G. Ja, je blijkbaar, hè? Of jouw gay god. Of jouw gays. Ja, het is net jouw gays dan, in het midden van het water. Nee, klopt, maar... Maar we nemen er nou even niet. Nou, weet je, jongen, ja, die vind ik ook wel leeg. Dat Bart zou ik wel heen komen. Ja, je zit denk wel lekker niet in het spel. Dat is een goede kleur, hè? Ja, maar je hebt flesjes, hè? Die haal je dan in blikjes, hoor. Ja, de blikkenfeest, jongen. Ja. Blikken. Maak straks een beetje een eigen ding van, natuurlijk. Dat is wel mooi. Ja, maar het zou wat een draaien, Jan, hè? Ja, nee, leuk om die sprutsen te hebben. Nou, Ben, kwaad doen we dat even niet echt. Ja, tuurlijk. Wij zitten er vreeds altijd even plat voor, hè? Dus, ja, hartstikke mooi. Goed doe jij. En pro de vrienden van mij ook altijd telkens groter, de kennisgroep, dus de groeist. Nou, ik ben benieuwd. Nou ja. Groei inderdaad worden. Coronakilo's. Wat ben ik coronakilo's? Of van die groene flesjes. Hartstikke mooi, jongen. Hey, we praten net alleen weg. Yo, ben jij er? Jongen, is goed. Hey. Hoi. Hoi. Zo, dat die bouw even, hè? Of tokens, maar ik zeggen, tokens had er best in, hè? Dus ja, die stuurde telkens al berichtjes, hè, van zijn jalkenstem. Maar als hij in België was, meisje, je gaat nog zien hoe het ongeveer gaat. Het is hartstikke simpel. Dan stuur ik gewoon even een berichtje. Groeten is uit Amsterdam. Spielerstek de Kuttepiel. Vrije die erin. Uit Amsterdam, blijkbaar. Waar is dit nou uit Amsterdam? Ik ken deze man uit. Maar goed, in Amsterdam zit blijkbaar ook dus in. Spielerstek de Kuttepiel. Volkert. Weet je wat de Kuttepiel is? Dat is die van Pikmeer. Die hier dan in een woord ding zo, dan sloegen ze op groen. En dan weer dan een soort van staaf met van bierdap en zulke dingen. Dat maakt het dan prachtig mooi goed. Grut maakt het toch Pikmeer. Maar ik speel je zelf net een Kuttepiel. Hey, mijn het jongens, je stuk even. Hè? Misschien kan je een speeltje van Raad de Plaat. Alleen dan begreep ik dat er heel volle vertraging hier op de lijn zit. Wat dus net zo mooi is. Want ja, dan kan ik wel wat spelen, maar dan maak ik vervolgens gewoon een hele evaluatie voor dat in. Nou, ik speel gewoon 2 versjes nou. Of nee, dat is heel dom. Ik speel gewoon 1 versje en dan praat ik gewoon tussendoor even iets. En dan maar nou gewoon weer rieden welk versje wat ik nou speel.
Oh ja, dat is wel eens. Ga ik lang het spelen dus, hè? Ga ik lang het spelen, dus het is even meer oefenen. Gaan we nog even draaien? Gaan we nog weer... Gaan we nog weer echt op een lijn? Want dan mag ik het even... Nee, voor mij net. Hè? Joh. 1, 2... Oh god, jongen, doe ik dit verkeerd, zeg. Nee, hè? Dit speelt voor je beter op het ding, joh. Wat verdikke, dat kent nog beter dit. Raad de plaat. Sure? Kan ik even zien van hoe snel het meestal wat de reactie hier is? Zit het natuurlijk zo te lang, hè? Dit maar zo te lang, hè? Henry ook aanwezig, zei die alle week Kooistra. Henry, waar Henry? We gaan iemand bellen, gelijk 3 kijken die afhaken, zei mij. Ja, jongens, zo moet je ook net zo voorbij. Nee, niet minder met je. En het is wel erg. Oh, dat valt weer hier door. Money for nothing. De diarree street, zei Peter. De diarree street, ja, dat komt er meer op. Ik ben heel zeker, ik ben ver van die street. Ja, ik vond het prachtige muziek. You get a shiver in the dark, get your reading in the park. You stop and you own everything. Oh. Voor die microfoon aan het storen. Henk 6. Hey. Ja, Gert. Wat zeg je? Maar even. Hé? Ik ben een beetje hal, maar zie je erin die microfoontje? Zo zien we hem. Nee, dit is een microfoontje. Hey, even zien wat er gebeurt. Ja. Oh. Dit is een bosse. Mooie vaak. Ja, zo zie je. Zo. Dat is heel mooi dit. Dit is best. Wat zeg je? Ik zal even een knap proberen. En dan kan het wel heel druk klappen, hè, dat maat. Maar dat is een wensje. Wat zie je? Moet niet. Dit is mooi, dit. Gebeurt er wat zo snel op mijn Janne, hè? Prachtig. Zie je een wensje? Die komt eruit. En dan. Zie je een wensje. Moet het even wel. Die hier aan het vesthingen of zo. Die gaat niet goed. Maar als ik nog goed klap, dan is de techniek weer even de baas. Dat zie je dan wel, hè? Deze spul net de baas, maar op dit moment is deze spul wel even sterk aanwezig. Nou, wat gebeurt hier al, ja? Dus ja, hier maar weer. Audio. Woep. Huppakee, klap nummer 1. Hier ben we. Ja. Zo, daar is we. Maar ik wil een stereo zetten. Oké? Misschien ook wel handig. Hey. Ja. Daar ben we van me, hè. Nou is het weer goed. Jongen, hè. Dat is wat, hè. Dat is livestream in principe, maar... Hè, daarom hebben we het over het algemeen. Zo. Op dit moment is hier voor zo'n stream in Neushoorn. Die broek lag het spul wat we normaal broeken. Wat simpeler is dan wat ik op dit moment broek. Want ja, we moeten dus zelf nog wat andere spullen broeken. En dat is vaak voor u een test van, hey, werkt het dat dan goed, ja of nee? En dan rest telkens dat je een dingetje doen. Nou, ik ben denk van, oh ja, nou ren ik iets doen. Oh ja, nou ben ik datje doen aan. Oh ja, nou ben ik datje doen aan. Dus ja, en Bart die zit inderdaad ook al een hele tijd te poepen. Ik kom wat te roepen hier, raak het idee.
Waar het skamreed, jongen. Dat is het telkens. Wat verdorie. Bart, die zit de pop mee op. Nou. Ik zal even zien dat Bart al klaar is met poepen, man. Bart! Bart! Bist al klaar, nee? Hey! Hey! Kom godverdomme nog even in de wc al, man! Ja, man, ik zie dat een livestream hier, man. Kun je mensen dan net zo zitten laten hier, die doen 6 ekwiel diep, maar wat is dit nou? Jongen, hey. Is dat normaal op? Is dat normaal? Wat is dit nou, man? Ja, kom op, wat nou? Dat zei ik nog van tevoren. Ik zeg, deel van tevoren even naar de wc daar. Deel even naar de wc daar. Maar nee, hè, meneer, wat nou weer zitten pompen. Krijgt op het moment van de streamtijd. Hè? Zit meneer weer te pompen. Opwaarden. Nou, ik hoop dat je hem er volle van jet had, maar Bart zit nog heel in de poepen. Een witte vervelende dit. Nou ja, dan mag ik van het poepbier gaan. Jelke de boer. Jongen, nee. Nou, Jimmy, zoek me naar inhuren. Even de livestream, dan maak je het mij. Oh, ik kan ik nog omlaten, joh. Want het is echt verschrikkelijk, meisje. Ik bedoel, nee, het is echt niet het beste. Maar inderdaad, ja, nou ja, als het een beter vind ik die in begrafenis livestream kan, ja, be my guest, dus hoor. Ik mag zelfs weer eruit weten. Maar ik vind het wel prima, ja. Even zien. Wat is hier onderhouden? Even zien, ik moet even alle berichten even naaien. Dus bliksem. Wordt er ook een meisje bellen? Nee, wordt die een bellen zeggen. Nee, ik ben niet een bellen trouwens. Toen ben je waarom bellen, man. Hier wil die robot stemmen. Ben ik wel een robot? Ben ik wel een robot of niet? Want dan mag ik even goed monitoren. Nee, ik ben niet een robot. Nee. Dat kan net onderhouden, de robot gebeuren. Ik heb ook een video hier. Stuur ik je een video? Oh, dat zit gloed bij, denk ik. Wat is het? Dit wie gehoord? Dat kwam gewoon ergens, nee. Ja jongens, ik ga naar vriend Franciscaner wijsbeer en bij de wc wij hellen. Bart Jan, kom op. Shop. Haakniepen. Doe maar even. Even een haakniepen. Ja, doe maar. Goed zo, jongen. Ja, ik heb een heel mooi versje van je mee trouwens. Zal ik dat even draaien van je? Ik heb een heel mooi versje hier. Je kent vast wel een bekende hit van de Friese vlogger. Dus daar komt die. Wat haast nou leven? Een kroket of een frikandel? Een kroket. Dat maakt het me niks uit, want ik ben biseksueel. Biseksueel. Was nou even met een baltje? Door een frikandel en kroket in de pan, 4 minuten. Dan neem ik het ervan, biseksueel. Een kotel of een frikaket, alles smaakt een troggelkoor, lekker in het vet, biseksueel. Ik smaak ze in, met je puttersaus, 12 walletjes. Lekker wauws, biseksueel. Vind ik zo lekker? Lekker saus met frikandel. Kroket, ik neem het ervan. Biseksueel. Jawel. Seksueel. Prachtig. Vond ik zelf wel heel leuk, inderdaad. Mag ik eerlijk zeggen, hè? Prachtig. Waar vertelde me die grap? Ja, dat... Ik ken die meer, maar vertelde me hoort die in die grap. Barbecue man, hè? Zei Martijn Volberda. Hebben we een barbecue van dezegene?
Oké. Ja, ik zit ondertussen, ik krijg al je berichten ben je en dus ik moet het af en toe even checken natuurlijk. Had ik wat kijkers op Facebook, maar ik heb even in de gaten horen. Nee, dat valt wel wat af. Zo'n kijkers, dan mag ik de hoek net de bord in de gaten horen. En maar hier 38, bliksem pijpen. Maar eens kom je zo 40 tegelijk. Hey, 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 hey. Straks gaat Bart een beet, hoor. Dekt jaren de kosten voor het livestreamen. Nou, wie had geen deal met jaren. Nee, ik werk niet met jaren. De jaren die wil je uit kunnen hebben, dus daar hebben we geen deal mee, helaas. Die, ja, ik snap het wel, jaren worden zelf ook weer centen op het zien. Dus dan moeten we eigenlijk voor de helft van de prijs werken, zodat jaren dan dat we voor 2 keer zo volle verkeer hebben. Dus, maar toen eigenlijk zou wel bekend natuurlijk uitvaart en natuurlijk wel een, ja, handel, hè. Ja. Hoe verranger dat het misschien nog niet aan de kant is, het is gewoon natuurlijk ook een stukje handel, hè. Stukje verdienste. Zo mag het toch bekend, hè. Ik moet af en toe maar even mijn robotstem in de gaten hoor, of hetzelfde klinkt wel 1 keer aan de duivel. Ja, had ik het idee. Nou, dan geef we een versje, hoor. Even zien, misschien herken je hem dit versje wel. Wat is dit slecht, joh. Maar ik zit er gewoon goed voor, joh. Nou, dat is altijd mijn... dat is altijd mijn smoes, ja. Ja, net goed in mijn livestream zeg ik altijd van, ja, ik zit er gewoon goed voor, joh. Zo, ik zie er goed. Ik zie er wel net goed voor. Zo, ik ben beter ervoor zitten. Nou, die ken je natuurlijk wel. En als ik dan in een versje speel, dat speel ik eigenlijk tijdens mijn eerste... Ik had het eerste optreden. Had ik ooit een keer dingen, dat we in Van Waarden, had ik voor de eerste keer optreden, weet ik nog wel. Maar dat was echt een magisch optreden, mag ik eerlijk zeggen. Net in de laatste plaats, omdat mijn broer, toevallig ook Martijn, hetende, de hele zaal aan het opzwepen weer. Ik stier er alleen nog maar een gitaar. En ik zat die CD denk ik wel iets van 50, 60 man. In een heel lied zaaltje, echt super lied zaaltje in Van Waarden, in de jeugdzoos, misschien ben je nog wel geweest. Zien er iets van 50, 60 man van me, met bier te speutje en tot het plafond heen te hingen. En dat was gewoon fantastisch natuurlijk. Want toen speel ik onder oren dit versje. Oh, sorry, ja, ik zit er net goed voor, hè? Dat is het probleem. Ja. Zeg, juist, ik maar weet, mag het soms een keer wat spelen, maar meestal wil gewoon graag doen dag hier. And the road becomes my bride. Nou, hoe je dat gewoon? The road becomes my bride. And the road becomes my bride. I'm stripped of all but pride. Oh jeetje, maar ik denk dat... hoe heet het eigenlijk, die Michael Hutchins ook zei, hij ziet er net. Hatfield? Jan Hatfield zet zich zo in zijn graaf omdraaien. Oh nee, dat is wel bij Hutchins, denk ik. De groeten uit Duitsland, zei Ietsen de Wolf. Jongen, de groeten waarom daar in Duitsland? Wij best in Duitsland, want ik kom eigenlijk elke keer wel in Duitsland, in de geweldige Hartsgebergte. Misschien kerst het wel. De Harz, Braunlage, de prachtige Braunlage. Wherever I'm in Rome. Ja, het Black Album van Metallica is toch misschien wel een van de mooiste albums van Metallica, hè? Aan de overkant, jongen, Master Puppets is echt mooi, hè? En Justice for All is echt mooi. Het is zo leuk. En mooi. Daar is skitsen, zei hij. Daar is skitsen. Dus ja. Hè? Klinkt alweer als een duivel? Nee. Nee, ik ben nog steeds net weer aan duivel. Dat scheelt wel. Ik get best. De duivel, ieder net. Hey, machine, wat gaan we hier nog meer voor berichten?
Lekker bezig, Ro. We missen interactie wel met Bart, maar je doet het knap. Erg vermakelijk. Nou, weer diezelfde foto. Die foto. Hier, er zit een week een Duitse zanger. Toen die ik even een Duitse zanger... Misschien doe ik het zo goed, want ik ben even in mijn eigen beeldje. Hè, want... Nee, toen die ik een Duitse zanger naar. Toen wie ik ergens in een louter voetbalkantine. En daar die ik een Duitse zanger. Wie heet ik Olly. En dan wie echt meesten die Joden daar gewoon heilig. Door ik daar een Duitser weer. Zal ik wel misschien te komen te maatjes houden met de gebaren die ik maak. Maar goed, nee, dat is een grapje. Maar ja, inderdaad, ja. Nou ja. Hè? Dit is een wachtje op Bart. En, we gaan dwan had. Dus ik moet even wat dwan ondertussen. Dus ik vind je mij een mooi filmpje even zien. Want Bart die er nog net, maar misschien kunnen we gewoon nog even. Hè? Ik ga wel een mooi filmpje dat komt Bart even voorleven. Dat gewoon even aanspeel je dan. Hè? Dan is Bart er toch een beetje bij. Nou, daar komt hij hoor. Trek maar hard door hoor. Ah, wacht even. Wat is dit joh? Waarom zit het zo in de thijs? Had je dat niet eerst even moeten doen? Hij is waarschijnlijk vanaf de verkeerde kant. De andere kant was beter geweest. Eigenlijk is de werkvoorbereiding van Eduard heel slecht geweest. Ik wil nu gewoon echt dat ding er doorheen trekken. Nee, wacht even, een stukje terug. Ik weet niet wat hij met die kabel hier heeft gedaan, maar... Anders ben ik bang dat hij ergens blijft hangen zometeen. Ja? Ja, dat is prima. Ja, is hij er? Ja. Maar dit was dus de telefoonlijn. Ja, dit was dus telefoonlijn en we hebben er nu internet van gemaakt. Yay! Nou, wie prachtig aan, hè? Dat is toch prachtig aan, hè? Pradigheid. Dus ja, dat we nemen in de hoers in de Grote Kerkstraat hier in Ljouw toen. Ja, toen moest er even een kabeltje erin lutsen worden. Nou, dan maak je een filmpje van, toch? Ja, maar dat hoef je, hè? Ze zei net voor niks, hè? Een expert, dat is een persoon die had heel volle fouten maken op hetzelfde gebied. Dat is dan een expert. Ik zal even een jongen hier even opvangen, die wil even in de call. Dus ik wil in de call zetten, even watje. Daar gaat hij. Even momentie. Even zin. Ah. Hey! Hallo, Hoi! wat doe jij? In de auto zitten! Oh, dat dacht ik al. Maar ben je aan het rijden of niet? Ja, ook dat. Dit is Erik. Erik is een goede bekende van ons. Die werkt in de serieuze televisiewereld. Wij prutsen een beetje aan. Ik weet niet of je mijn verhaal nog gehoord hebt van de begrafenis wat een beetje misging. Nee, ik ben net begonnen met kijken. En toen zag ik mezelf nog in een filmpje met een aantal kabels bezig. Ja, klopt. Nou, ik zal je even vertellen wat er deze week misging. Ik was in een kerk aan het streamen en ze hadden heel slecht internet. Dus ik had een hotspotje gemaakt met mijn telefoon, 4G. Had ik in een vensterbank gezet, want hij moest hoog. Het was in Oud-Woude waar je heel slecht 4G hebt. Dus ik denk van, hé, ik ben slim. Hoe hoger die telefoon, hè? Hoe meer verbinding natuurlijk. Hè? Hoe beter verbinding met die 4G-mast. En ik had hem op niet storen gezet. Maar ja, wat gebeurde er nou? Bij die niet storen functie, als iemand binnen een kwartier 2 keer belt, dan gaat hij wel over. Ja, dat kun je aanzetten inderdaad. Ja, toen was er net eentje was aan het praten, nou een heel emotioneel verhaal. En toen ging dus mijn telefoon af en moest ik gewoon even tegen mensen zeggen van, nou jongens, sorry, maar mijn telefoon gaat nu even af hier ergens in de vensterbank hier in de kerk. Heel logisch, hè? Maar je telefoon met geluid? Ja, geluid. Ja. En weet je wat het gekker nog was? Dat heb ik nog niet eens bij verteld zojuist. Maar de persoon die belde ook nog eens omdat hij de livestream niet kon zien. Oh. Kijk, wij maken gebruik van een website, livefriesland.nl. En dan doen we een schuine streep en dan komt de naam erachter van de persoon waarvan we de stream uitzenden. Maar wat had deze mevrouw geniet? Nee, deze mevrouw die had wel www.livefriesland en / de naam, maar het .nl gedeelte dat was ze vergeten. Dus zei van, ik kan er niet opkomen. Ja, dan kom je er niet. Dus ik dacht, ik heb later nog dat nummer natuurlijk teruggebeld. Ik denk van, ja, ik ga het nummer gewoon terugbellen. Ja, ik wil toch weten wie dit was. En die vrouw inderdaad, nou, die wilde het gewoon graag zien. Die had al via Messenger iets gestuurd. Via de mail zag ik later dat ze een mail gestuurd had. En dus 2 keer gebeld binnen een kwartier.
Nou, ik zei gefeliciteerd. Ik zei, je zat ook nog in de livestream. Dus ja. Reageerden ze? Ja, je kan het fragment natuurlijk niet hier op de stream laten zien, of wel? Nee, sowieso dat ik met haar... Nee, dat ga ik niet laten zien. Nee, natuurlijk niet. Dat ga ik niet doen. Maar zij belde... ik heb haar later dus gebeld. Toen zei ze van, nou, heb jij ook weer wat geleerd? Zo zei ze dat tegen mij. Nou, ja, ik zei, ja, ik denk, ja, dat is in principe ook wel weer zo. Ja, ik denk, ik kan nu heel boos worden. Waarom heb je mij 2 keer gebeld binnen een kwartier? Maar ja, wat is dat ook wel voor reden om boos op iemand te worden, hè? En, nee, dat is even niet. Ik heb ook even gemist waar Bart is. Ja, Bart die is bij Neushoorn, want dat ging iets niet helemaal goed. Dus die is nog even in het laatste moment nog even daar naartoe gevlogen. Er zegt hier wel iemand tegen jou trouwens, Annemarie, die zegt van... Al een afspraak bij de kapper, Erik. En voel je niet je telefoon vasthouden tijdens het rijden? Ja, zij is natuurlijk een beetje dat is de politie. Ja, ik weet het, maar ik zag... jij staat stil, toch? Jij staat nu stil, toch? Ja, ik sta stil, zeker. Ik zag dit en toen dacht ik, ja, maar ik ben een beetje overbelicht, mijn gezicht. Dus ik denk, daar moet ik even wat aan doen. Maar die kapperafspraak die staat. Maar vertel ons ik even... er ook gewoon een knotje in doen. Vertel ons even voor de kijkers hoor, wat jij doet. Want we zagen je jas zo net al natuurlijk, NEP, NEP staat erop. Ja, dat is natuurlijk niet... dat weet natuurlijk niet iedereen natuurlijk. Ik ben wel even benieuwd wat jij nou eigenlijk... wat ik doe, ik maak televisieprogramma's. Ja, jij doet echt gewoon het serieuze werk, hè? Jij zit bij de Nederlands, gewoon bij de grote Nederlandse televisieprogramma's. Dus eigenlijk proberen we gewoon jou te zijn. Sorry, waar zit ik? Jij zit bij de grote Nederlandse tv-programma's. Ja, wij proberen gewoon jou na te doen. Bij de grote Nederlandse tv-programma's, ja. Ja, vandaag hebben we het alternatieve programma gerepeteerd voor het Songfestival. Dus morgen in 46 landen wordt het uitgezonden. Is dat morgen? Was er anders ook morgen geweest? Ja, anders was morgen de finale geweest. Had ik een maand in Ahoy gewoond. Ja, man. Maar ja. En nu, hoe voel jij je daaronder? Want ik bedoel, dit was natuurlijk wel het evenement natuurlijk, denk ik, vooral in jouw business, om te mogen maken, toch? Ik bedoel, dit is het grootste programma zo'n beetje volgens mij ter wereld. Toch? Ja, 200 miljoen kijkers is best veel. Ja, dat haal ik over het algemeen niet bij mijn uitvaartstreams. Nee, ik lach er nu een beetje, maar ik vind het echt belachelijk. Maar ik moet er gewoon wel een beetje om lachen om het een beetje te verwerken. Want anders dan, als je bij na gaat denken van hoe erg het eigenlijk wel niet was, nou, dan kun je ze ook wel continu voor je kop slaan. En dat is natuurlijk ook niet de bedoeling. Nee. Ik wil het wel even doen nu voor het komende half uur even, maar even een soort zelfkastijding. Ja. Misschien is dat leuk hoor. Ik vond het... Ik had dinsdag, ik werd op 18 maart, zeg maar een dag voor de verjaardag van Annemarie, die vond dat ik naar de kapper moest, werd ik ervan op de hoogte gesteld dat het Songfestival niet doorging. Ik ging er al een beetje vanuit, want er werd her en der al wat geannuleerd. Ja. Nou ja, ik zag dat wel aankomen. Maar toch was afgelopen dinsdag zou de eerste live show zijn, de eerste halve finale. Om 9 uur zou dat beginnen. Toen heb ik toch wel eventjes gedacht van ja, anders hadden we dat nu gehad. Maar aan de andere kant, ik kan er nu nog een jaar lang naar uitkijken. Ja, want dat gaat volgend jaar gewoon alsnog gebeuren dan in Nederland? Ja, als het goed is wel. Ja. Nou, dat is in ieder geval een mooi vooruitzicht. Wat dan in het vat zit, dat verzuurt niet. Hè? Nee, zo is het. Nee, maar waar ben je nu dan? Want je rijdt nu vanuit Hilversum, of nee, vanaf de Ahoy zeker? Ja, vanuit Hilversum. Ja, ik mag niet meer, ik mag de telefoon niet meer pakken. Dus ik zit bij afslag Emmeloord op de A6, vlak voor Lemmer. Oh, ben je bijna thuis? Zo is het. Beetje gas in duwen. Je mag nu al toch wel weer harder, toch? Ik bedoel, je mag normaal overdag nog maar 100, toch? Hoe is dat ook alweer? Ja, dat is volledig door de corona is dat... hoor je daar nooit heel ondergesneeuwd. Nee, dat hoor je nee, want ik was laatst ook aan het rijden. Toen dacht ik in één keer ook van, ik mag maar 100, ja. Dan rijd ik ook niet zo heel veel, maar... Hoe vaak ik niet aan het rijden ben, het zit zo niet in mijn systeem, dat ik denk van, 100, kom ik weer of een bord tegen, of... ik hou me er ook niet altijd even goed aan, maar ja. Ja, jij rijdt natuurlijk bijna, of tenminste redelijk vaak op en neer, zeg ik het goed, op en neer. Heen en terug naar Hilversum. Dus ja, dan...
kan me ook zo voorstellen als je zeg maar continu hetzelfde rijdt, dan wil je ook gewoon op een gegeven moment wel een keer het gas induwen. Denk ik. Kan ik me zo voorstellen Nee, hoor. dat Dat is wil gewoon, voor mij, dat is een soort van inleving voor mij. Dan wil je ook wel een beetje doorrijden. Ja, ik snap je. Feeling you man. Ja, na 7 uur. Na 7 uur, hey. Na 7 uur. Pedal to the metal. 30. Pedal to the metal. Ja, Hoppakee. dus ik mag gewoon elke dag tot 7 uur is en dan mag ik weer. Ja, dan ga je gewoon op zitten wachten, toch? Dan gaat de wekker. Dan gaat de wekker. Ja. Om 7 uur. Ja, zeker. Want ik dacht laatst ook, moest ik naar Groningen toe rijden. Was vroeg op de ochtend. Ik denk van, oh, dan mag ik waarschijnlijk wel 130. Maar toen zag ik van, nee, het is na 6 uur. Nee, dat is 6 uur al. Heel vroeg Ja. dat is toch ook... Ja, vroeg in de ochtend heb ik er over het algemeen niet zoveel aan. Nee, snap ik. Nou, Erik. Goeie uitzending. Ja, dankjewel. Ja, ik wacht even op Bart en dan kap ik de uitzending af. Oh, hoe laat komt hij? Weet ik niet. Oh, nou. Weet Ik wacht, ik kijk nog een half uurtje vanuit de auto mee. Ja, best. Dan, ja. Doe dat. Oké dan. Het mag, dat mag. Jo, mag oh ja, wel. en omdat Bart er dan toch niet is. Nee. Handjes. Handjes. Oh, handjes wassen. Handjes. Ja, handjes. Ja, op een of andere manier is hij heel erg bezig om zijn handen telkens heel schoon te houden, inderdaad. Hij is er wel zeer nauwkeurig in. Handjes aan het stuur. Oh ja. Ja. Ja, anders dan, ja, nee. Is goed. Nou, bedankt hè, voor het bellen. Tabé, hoi. Hey, Yo. hoi. Hoi. Tje. Nou, daar gaat hij weer, hè. Huppakee. Nou, had er niet aan bel je wel. We binnen gewoon, hè. We? Ik vooral. Want, ja, er zit dus blijkbaar echt in te wachten op Bart. Er zijn verschillende mensen die ben echt Bart-fan. Er zijn mensen die kennen niet blijkbaar net luchtje. Dus er zijn echt mensen die zitten specifiek te wachten op Bart. Waaronder onder wie Viper. Kap ik de uitzending af. Wat zullen we nou hebben? Viper is echt een Bart-fan blijkbaar. Oh, dat is bijzonder. Oh, ja. Dat ken ik natuurlijk. Hè. Dat mij al eer. Dat vind ik helemaal niet slim. Ik weet niet, misschien wel Bart er wel hingen, want ik weet dat ze bij neus horen en ik al die livestreams, ik altijd een koelkast vol met bier hadden staan. Dus ja, ik hem die zoek er een hingen bij, maar ja, wij hebben al bier, maar. Zo is het goed, hè? Maar ik kan die zender ook even zetten trouwens. Oh. Sorry. Zo, iets. Oh. Dat klinkt eigenlijk al de best. Dus ja, nou ja. Meesken, druk hier, zei de Wietse Pals. Ja, jong, Wietse Pals, dat is maar hier in Oornien. Moe een bakje kibbeling en een makreel. Klinkt ook lekker. Evie is nummer 1. Die zegt, hoe gaat het met de familie? Nou, net mij gaat het heel best met mijn familie. Tenminste, met waar ik ook een duizend contact gewoon. Nou, dus hij de mem, die ben ik verhoezen. Dus dat gaat hartstikke best mee. Nou, mijn zus gaat voor mij. Ik wil ook even. Mijn broer die zoekt wel eens even bij je kennen. Daar mag ik binnenkort maar eens bij Del. Daar wil ik wel eens koffie nemen best. Dus ja, voor de rest, ja, nou ja. Als de zus naar je familie, dat is de familie dan. Gezin, gaat dat goed. Mijn vriendin. Zit thuis. Dit stuit, ik daar weer even heen. Mijn zoon, die laat ik nog op bed. Kijk maar vanuit, want ja, ik ben thuis. Dus ik ben Eduard van Kestsa, mooi jongen. Ik ben een mooi jongen, zeker zijn een mooi versjes bij jongens voor de grap. Ik wil even ziek hier. Ja. Maar ja. Ik ben ook even in de gaten, hoor ik net een robotstem van blik bouwen. Welk versje speel ik nou? Oh ja, dit is ook mooi. Welk versje speel ik nou? Godverdorie. Hoe gaat het alweer, hè? Ja, ik ben een gitarist. Ik ken ook wel een stukje van, maar om te zeggen dat ik in een versje perfect beheers. Ja, alleen mijn eigen versjes, maar ja, dat...
Maar voor hem kan je veske, de simmer is net voorbij. Dat wie gewoon een serieus veske wat ik ooit kan maken. Ik zal even een muziekje om het te spelen nou, dan zo wensje. Ik zal een beetje volume een beetje omheen klappen. Hé, wat ben ik zo zacht. Jou smeert in hand en ik ken het nog net, jongen. Hoe heet ik wel? Doe jou smeert in hand en ik ken het nog net, jongen. Dat ik die ophelje mocht en 2 keer voortstoten. De wind waait terug dien hier. De zinnen brandt, ik viel me, oh zo goed. We vliegen te roen. Ja, met in hand, de simmer is net voorbij. Ja, met het duurt, want de simmer is net voorbij. Je mij en ik doe alles voor die. Dit die net gaan, de simmer is net voorbij. Mijn eigen geen twicht en ik dream over een mooi strand. Een strakke blauwe lucht, de wil me nog net doen. Ik lees hier in het zon, doet zich bij mij de eeuwig brood. Ik ben in mijn diep. Ja, met in hand, de simmer is net voorbij. Ja, met het duurt, want de simmer is net voorbij. Je mij en ik doe alles voor die. Liet die net gaan, de simmer is net voorbij. Zo, de simmer is net voorbij. Sterker nog, de simmer wat nog beginnen. De simmer wat nog beginnen, meisken. Nou, meisken, ik vond het heel gezellig. Ik maak even wat een kwartarianne van. Bart er helaas ook net, maar die zullen we waarschijnlijk volgende week wel weer op een mooi moment. Dus ja, leuk dat je even zoeken naar deze livestream. Tot de volgende keer. Tot de volgende livestream. Doei, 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 denk ik toch? Kijk je nog bij? Of net? Of lijkt mij een omstingen? Ja, ik heb wel een omstingen laten, misschien komt Bart nog, hè? Garage Gooi is daarbij, hè? Lijkt me een omstingen, ja. Hé? Zullen we er alleen bij, toch? Oh, ja, dat is goed. Dit is een hem trouw, hè? Nou, wees ik dat zo. Let maar een hoestingen. Misschien komt Bart nog wel. En als Bart nog komt, dan ben je er wel, hè? Doei. Mijn telefoon in 14. Sorry.
Dus we daar ook nog even ha. Dus we daar ook nog even een burgemeester maken worden. Zo? Maar goed, doe daar gewoon. Vertel je verhaal, maar je zit in de stoel. Ik wie net nog meestal sjoggen. Ik ben even voor de ram, maar er zit nog steeds. Ben je nog steeds aan het stream? Ik ben nog Jent en meestal. Die zit je nog voor de situatie. Voor de situatie? Ja, die zit even voor de situatie, denk ik. Dus ik ga maar even zitten hier. Hè? Pak een bier of zo. Ik ben dwars wel, joh. Een bier gaan nu. Ja, lekker. Waar ben je al dan? Weet ik niet. Oh ja. Hier ben je aan Brunfeest van het fietsen. Ja. Oh, nee, ik moest even snel voor. Sorry mensen, maar je bent natuurlijk al aan het streamen, dat weet je wat ik al verteld, denk ik. En was hier vlakbij, bij Neushoorn. Ja, Die worden super roege, ja, punk, metal, garage, bandachtig, weird iets. Ja, wie keihard. Ja, echt, wauw. Maar deze freelancer die heeft wat technische problemen. En die kwamen net uit. Die zijn netjes op, hoor. En ja, en toen moest ik dus die Facebook streamen. Facebook jongens, die gaat altijd live. Dus als ik het inplant, jouw jongen, dat is jouw jongen. Ja, ja. Maar ja, dat had ik al inplant. Maar ja, dat redden we natuurlijk nooit meer. Dus ik denk, verzet ik hem het een kwartier van jongen. Maar ja, dat moet net heen, want Facebook is een shitprogramma. Facebook is super kut. Dus die werkte met mij. Dus ja, moest ik hem verwijderen. Toen ben ik het heen gegaan. Maar toen hier Maurice het alweer in hadden. Maar ja, toen moest ik op een eigen Facebook stream nog van mij. Nou, heel technisch verhaal, uiteindelijk is het lukt. Mooi hè? Ja, oplost. Haast de keutel eruit. Wat is dit joh? Wat is dit voor dom praat? Haast de keutel eruit, Bas? Nou, meestal kan het precies te poepen. Oh! Dus dan kijk naar een ding dat ik echt zou willen. Dus ga ik wat omrazen. Oh! Ik zou van zitten opbaden en dan de warm omslaan. Ja. Oh, ja, dat snap ik helemaal leuk. Is het bij mij eens wat, denk ik. Nou, hier is het wel oplost, maar hier is een VMix hier update tussen vanmiddag. Ja, want hij had vanmiddag on stream best, die iets oors. Tussen vanmiddag en nou hier VMix update en ja, het snapt het niet meer. VMix snapt het niet meer. Maar hier kon nog een oude versie van VMix, had het een download. Ja? Ja, via de site, toen werkte het wel. Dus VMix net updaten. Ja, gewoon een roerige streamweek achter de dynamisch streamweekie, joh. Lekker. Ja. Hè? Zo maak ik er als je. Nou, Annemarie direct. Hey Annemarie. Zullen we maar daar gaan afsluiten, want ik knienenfilm wel even af. Oh ja, ja, daar ben ik ook wel heel benieuwd naar. Maar die mag nog even... Hier is die al, als hij zelf wel zoen of dan we dit in de première? Huh. Ik mag nog een downloaden. Dan ben je bij hem zitten dan. Ja. Nou, hoi. Ik zit nog een downloaden. Je moet het filmpje ook even kijken, dat helpt. Oh, zo. Hier een bakje voor. Wat voor filmpje dan? Nou, het filmpje af van... Voor die kanien? Ja, een kanienenfilm. Die zit nog even downloaden. Ken je dat? Downloaden? Ja, ik denk wel. Dat was van jij toch van downloaden. Ding downloaden. Dat klinkt echt heel hip te wijzen als ding downloadt. Dus ik kopieer gewoon even een linkje. Dan ging ik even naar mijn geweldige programma, de zogenaamde 4K video downloader.
Hoe is het op YouTube dan? Ja, hij zit op YouTube. Dan maak ik meestal een download van YouTube. Dus dan doe ik plak link. Die pakt dan ook. Ah, man. En dan ben je klaar. Hè? Gaan we er aan voor deze... Ja, ik heb echt een programma daarvoor. Ik ga gewoon echt een downloadprogramma inderdaad, ja. Ja, jong. Ja. Zo'n rolletje maar, jong. Je streamt wel lekker, hè? Ja, ik heb ze wel goed, hè. Volgens mij. Ja, ik heb een paar keer maar dit audiobakje werd. Problemen. Ik kom ook op een gegeven moment aan een robot. Of was een duel zijn zelfs meestal. Oh ja? Ja, en ik kan hem bellen met Tokens, de man die ook zo goed Nightwan kent. Aha. Dus dat weer hartstikke leuk. Dus, en videobellen? Ja. Ja, videobellen zelfs, ja. Eerder kan ik even niet bellen. Oh. Nou, dan moet ik toch deze hele stream nog even rondzien. Ja, ik denk dat dat is is ook gewoon wel leuke dingen. Dat ga ik al in mist, man. Ja, inderdaad. Ja, dat is precies de poep. Dat is natuurlijk wel een hoogtepunt. Ja, dat wil ik eens zien hoe ik dat doe. Ja. Ja, joh. Dat is juist maar weg. Hij. Ja. Een nieuwe versie, nee, een nieuwe versie Dan ga je downloaden. nooit updaten. Nooit updaten. Jongens, als je er iets een update, nooit van. Kan alleen maar misgaan. Je bent meest meestal met updates. Updates met funest. Nooit weer een update van. Voor alles. Nou, hier. Nou, ik ga hem kleerst hier in principe. Updates van de Satan. Maar we hebben hier een afsprutsen dat we eigenlijk met die video eruit gaan, toch? Die van met de knie. Dat we gewoon elke week maak je daar gewoon een soort van ritueel van. Dat de knie, dat is het laatste wat de meesten zorgt. Ja, nou, maar dat zul je even. Ja, wist je maar dat? dan wordt het eruit. Ja, dan ben je er weer fort. Dan ben je fort. Wie reageert net dit is de laatste video. Ja, dat is de laatste video. Dus hartstikke leuk om te zien voor de aandacht. Ondanks de wat, ja... Hectisch, hè? Wat een hectisch, chaos. wat een chaos, chaos, ja. Denk om in het. Aas begint er weer onregelmatig te tikken. Volgende keer ben ik er gewoon weer bij, als het goed is. Ja? Ja. Moest dat wel net ook? Misschien weer ik wel een beetje vlucht, hè? Misschien weer ik wel een soort van vlucht van dik. Nee, oh. wie is het erbij? Oké. Best. Nou, als ik hem dan even moet zetten, dan even meesken. No fast. Tot ziens. Tot volgende weekend. Is ik zwaaien? Ja, dat is ongeveer te zien, ja. Ja. Nou, doei. En bedankt, hè, Stefan en Kimberly, voor de kleine video. Daar komt ie. Daar komt ie. Voor me. Dit is Stipke, een mandje. En Stipke had al een mijn baasje gevonden. En u's Fluffy. Dat is een vrouwtje. En die zie ik het nog een naar hoes. Dit is Eikel, een mansje. En Eikel zie ik nog een nijbaasje. Dit zijn Lietse Zwatte en Grutte Zwatte. Beide vrouwtjes. Heel erg knuffelig. En ze zie ik beide nog een nijbaasje. En nu Paulus had een god graven. Zodat we lekker kunnen chillen. Die is al helemaal klaar voor de simmervakantie. En nu is Paula. Nu is Memmy. Ze doet dat ze goed. En ze had nog zin in een snackje, denk ik.